Ik wil je graag drie manieren laten zien hoe je om een foto een kader, een border of een rand kan maken. Er zijn drie manieren voor. Ik wil je één manier vandaag laten zien. De rest laat ik later deze week zien. Ga naar bestand, klik op openen, kies een foto uit je archief waarom je een kader, een rand zou willen maken. Klik op openen en je ziet dat jouw foto in Photoshop verschijnt. Je ziet hier ook in de eerste laag, je wordt automatisch achtergrond genoemd. En je ziet hier een slotje op zitten. Door twee keer op de foto te klikken, kun je de foto een andere naam geven. Naam foto geef ik even in. Je kunt de layer ook nog een kleur geven. Zodat als je daar heel veel lagen zou hebben, dat je ze makkelijker uit elkaar kan houden. Klik op OK. Wil je deze laag kopiëren, dan klik je op Ctrl-J. Dat is een manier om een kopie te maken. Door simpelweg de laag aan te klikken, zit je in de goede laag te werken. Nou, klik op een laag. We gaan nu de eerste manier doen om een rand om je foto te maken. Je klikt hieronder op het icoontje FX. Je kiest onderaan voor lijn. En het is de bedoeling dat we op deze manier een lijn om de foto gaan zetten. Ik begin even met de kleur. Je kunt hier bij zorg dat dit aangevinkt staan hier linksonder en klik op kleur. Dan krijg je een palet met kleuren waaruit je uit kan kiezen. Nou, je kiest gewoon een willekeurige kleur om de rand mee te maken. Klik op OK. Nou, ik heb voor een bijna witte kleur gekozen. Zorg dat de positie hier, zorg dat die op binnen staat. Dan ga je de lijn ook zien. De grootte kun je hier ingeven met een getal, bijvoorbeeld 50. En je ziet bovenal, kijk als ik weer 100 klik, je ziet bovenal de grootte van de rand zie je verschijnen. Je kunt ook deze slider gebruiken door te schuiven of te klikken. En zo kun je jouw border, rand of kader, wat je het ook noemen wil, kun je groter maken. Nou, laat ik hem zo ongeveer doen. Ik klik op OK. Wat zie je nu? Er zit een rand om de foto. Je hebt een mooi kadertje eromheen gezet. En het leuke is dat je deze heel makkelijk weer weg kan klikken. Dat is natuurlijk een groot voordeel. Het nadeel is wel dat de rand naar binnen toe zal lopen. En hou daarmee rekening bij dat er een deel van je foto kan wegvallen. Wat ik je nog wel wil laten zien is, als jij de lijn alsnog zou willen veranderen. Je kunt ook een kleur uit de foto halen. Dus als je op kleur klikt en je gaat naar de foto toe, dan kun je ook met de pipetje een kleur aankiezen in de foto. En dan zie je dus dat de rand van deze foto verandert in kleuren die al in de foto zitten. Dat kan ooit heel erg handig zijn. Ik zeg weer oké. Oké. En ik heb een nieuwe kleur. Morgen ga ik je weer een andere manier laten zien. Ik zou zeggen, oefen deze manier eens een keertje en dan tot morgen.